Pieter Dijkstra uit Burgum is al aardig taret op een ramp. Ja, we zijn nu in een hok. En hier hebben wij dus een variëteit van in verband met calamiteiten. En de variëteit hebben we meestal in de grutte van dat wij 14 dagen overleven kunnen. En zoals je hoort, hoeft maar een storing te wezen of iemand die hackt. En we hebben geen gas, we hebben geen tv, de elektriciteit valt voort. En al die infrastructuur die we opgebouwd hebben, ben we kwijt. Dochs is het net zo dreig om al wat beter taret te wezen. Nou, dit is iets wat heel makkelijk zelf dwaan kerst. Bij een ramp denken we misschien vaak aan hele grote incidenten, maar het begint vaak al gewoon bij iets liets thuis, wat dus al een komen kent. Denk gewoon een brand of de stroom valt langere tijd uit. Nou, dat zijn dingen best die zelf heel goed op tarrieren kerst. Bijvoorbeeld met zijn noodpakket of toch rookmelders op te hingen. EHBO-spullen, wat gereedschap, batterijen, vaccinelichtjes. En de meeste mensen hadden dat gewoon voor thuis lezen. Daar komt het weer. Oh, wacht even. Oh ja, ik kan een rondmelding. Hark. Dat is ook een van de dingen, dus die Jota daar een rol speelt. Wanneer ze reageert. En ja, het is een beangstigende situatie waar we nu in leven. Maar we moeten er wel klaar van wijzen als die destructie komt. Niet alleen van bommen en kapotmaatje wat dan ook, maar vooral van die hackers. Elektronica. Alles kan samen stilstaan en dan ga je niks meer. We hebben op de website van de veiligheidsregio in kaart gebracht wat voor risico's er alle keer plakvinden kennen in Friesland. Maar ik was toch zelf dwangkerst om die voor te bereiden op dat soort risico's. Bijvoorbeeld langdurige stroomuitval of het drinkwater valt uit. Of er is neetwaar. Nou, er staan op his website alle keer tips hoe hij er zelf op voorbereiden kerst. En wat was dwangkerst dat het echt plak vindt. Ik hoop net dat we dit nodig hebben.